links voorin. Gil en Andone. Over de stadgenoot eindigen, boven Sevilla. Van Faisal, wat doet Klos Gomez? Nou, die gebaart van, ga eerst eventjes je excuses maken. Lijkt er daarmee toch aardig vanaf te komen. Raakt daar vol de buitenkant van de enkel. De Braziliaan. Uiteraard overname van Emre Çolak. Depor gooit. Wat een indraaiende vrije trap. Wordt net aan verlengd. Of net niet, hoe dan ook. Het is... Nee, het is de punt van de Çolak. Lekker aangenomen. Nu door naar Castro. Zeg, zoek de rechterkant. Daar ligt de ruimte. Sterk. En nu, ja, dat is een boom die in dit geval ook nog aardig kan uitverdedigen. Mandy laat zien dat hij... Petros. Doe de missie. Çolak loopt er overheen. Faisal, Çolak. De ruimte is er. Het schot. Faisal. Ja, misleidt daar Fabian Ruiz. Ja, snel genoeg. Zat even wedstrijden gewonnen. Ook naar behoren gespeeld. Ja, het gaat er pas om als je begint aan de competitie. En dat begin was dus loods voor Deportivo German Lux. Lastige bal voor Çolak. Piccini op zoek naar de bal. Ook gevonden, valt. Klos Gomez. Doet niks. Zag daar dus niks in. Petros sluit terug. Nu even bij Mandy. Bentoza, dat mag. Tot nu toe. Er was ze niet. Zie daarna. Faisal, Mosquera, Bruno Gama, die bal op. Faisal met de vrije trap. Kijk naar Faisal in het midden. Dit ziet er best redelijk uit wat Deportivo laat zien. Fatsoenlijke aanvalsopbouw. Welbekende eiland staat. Hoekschop van Faisal. Wordt net aan verlengd. Deportivo verdedigt. Met 10 man terug. En 1 spits die hier voorin blijft. Di Mucaro. Treffers van een jeugdspeler, Borja Domingo. Die voor deze wedstrijd niet is meegenomen. Eentje van Hugo Diaz. Die is er ook niet bij. En één goal van Celso Borges. De Costa Ricaan. Die wel op de bank zit. Hier een overtreding dus. T is voor de bezoekende ploeg. Speelde ooit 7 wedstrijden bij Real Madrid onder Mourinho. Daar komt hij, Navarro. Nog een beste opening ook, zeg, van Faisal. Ella. Faisal was de stoorzender, de zeer vaardig. Gama gevonden, de Portugees, Faisal. Lijkt erop dat die goal voor Deportivo in de lucht hangt. Een ploeg van de lever. In de Fabian Hak. Een hemelsnaam. Kortsluiting bij de Argentijn. Moussonda heeft de laatste instructies gekregen van Faisal. Alsof Deportivo vaak.
Faisal. Mosquera. Cholak. Faisal, Gama doorgelopen. Scheidsrechter Mosquera, Faisal. En weer dat makkelijke voetballen van Depor in die middelste lijn. Concentreerd, gefocust. Ook Faisal. Gevaarlijk is het niet. Absoluut niet. En Betivaro. Faisal. Oei, uit naar Valencia. Poyet. Luizinho. Faisal. Een van de betere toch wel op het veld vanavond. Evenals deze Cholak. Faisal. Gaat net aan Petzella voorbij. En het steekt. Borges. Nou, daar hoekje in duikt. Deportivo speelt het heel rustig uit. Nu wel de lange trap. Hier de redding brengen. Avond met de prestatie hier thuis tegen Deportivo La Coruña.